De hervormde kerk uit 1977 is op dit stuit één grote bouwput vanwege de renovatie. Ze wordt het dak ompakt, verwarming online en de vlier vernaaid. Onder die vlier leidt ik deze graafsteen van de Van Goslinga-familie. Dat iederlei wie wil de verwachting. Het kerkenbestuur griep nou de kon zo'n 4 onderzoek te doen, want er is nog een soort onbekend. Nou, waar het er precies in leidt, van wie het precies is. Ja, Van Goslinga staat erop, maar er staat ik de horen naam op. Er staat een Okkinga erop, Kamminga staat erop. Dus dat is even in de archievendoek om erachter te komen wat het binnen. In de archievendoeken, ja. Meest opvallende in de kerk is wel het praalgraf van Sikko van Goslinga. Nou heel veel impact als bescherming, maar zo zocht het monument eruit. Van Goslinga wie een belangrijk man in zijn tijd. Sikko van Goslinga wie de baas in Friendship Radio. Die een bestuursfunctie aan de universiteit. Die een soort te vertellen in het provinciebestuur. En spelen zelfs een rol in de Europese politiek van die tijd. Omdat Sikko alleen maar dochters kreeg, stoort het geslacht van Goslinga uit. Een van zijn dochters trouwde met de verneemde componist Unico Wilhelm van Wassenaar-Opdam. Zijn erfenis, onder andere een kasteel in het Twentse Delden, wordt beheerd door de stichting Twikkel. Het kerkenbestuur had contact zocht en vreeg om financiële stiepen. Ze willen in de Dweimer-kerk een eerbetoon maken. Er zijn fietsroutes, er zijn wandelroutes. Als die kerken Iepenwijzen kent, dat er dan ook wat meer aandacht aan Sikko van Goslinga komen kan. En dat was eigenlijk ook het doel van het monument. Opdat zijn nagedachtenis niet verloren gaat, zoiets stiet er op het monument. Maar wat het dan een soort van museum worden of een bedevaartsoord? Meer een toeristisch informatiepunt, denk ik. Hoe het eerbetoon de kerk uitkomt te zien is nog net duidelijk. De hele restauratie moet heel wij 2014 kleer wijzen.